Mijn dagsreis gehad, voordat er een mens hitte mij. Ja, hoe lang moet een door de zeeën vliegen, het er sliep ik in jonken wij. En hoe lang fine kogels nog herpaat in de lucht, om te deertjen bij nacht en bij dij. Het antwoord, mijn vriend, dat roze tijden ween. Het antwoord blijft roze in de ween. Maar die handen waren blauw en die voeten onderwijs. Als al een goed had vast had, als het zwarmet nachts en dags. Maar die het gelukkig blauwe en die liet voor altijd zong. Als de blauwe voor altijd jong. Voor altijd jong. Voor altijd jong. Meester blauwe. Voor altijd jong. Voor altijd jong. Meester blauwe. Altijd jong. Dankjewel. Nou ja, als voor de ernst, ik hoop dat je in de versjes altijd zongen blijven. Ik sta hier namens Alex, ja, Ernst's jongste broertje. En Alex gaf aan dat hij het heel moeilijk vindt om hier zijn verhaal te vertellen, zijn herinneringen aan Ernst te delen. En daarom heb ik hem beloofd om dat namens hem te doen. Hey, Grutte broer. Eigenlijk wil ik het zelf uitspreken, maar ik weet dat ik geen woord zou kunnen zeggen. Daarom doet Klaske dit voor jou en mij. Iedereen die jou een beetje kent, weet dat je een hele sterke eigen wil had. Je bepaalde je eigen pad. Van het begin, ja, achterstevoren geboren worden, tot en met het allerlaatste stukje van jouw leven. Het heeft je een leven gegeven waarin je zoveel hebt bereikt dat je het goed vond. Ideeën en denkbeelden die je had, bracht je altijd op een overtuigende manier naar voren. Discussiëren met jou was soms onmogelijk. Bij het poneren van je stellingen kwets je soms ook mensen in je directe omgeving. Misschien zonder dat je het doorhad of dat het je bedoeling was. Het was ook niet jouw bedoeling mij als klein broertje van een jaar of 6, 8 teleur te stellen, wanneer je als ik jarig was tevergeefs zat te wachten op je komst. Komt Ernst wel of komt hij niet vandaag? Of de grote teleurstelling dat je op het laatste moment afbelde omdat je toch niet kon komen. Maar toch, ik ben vanaf het begin af aan echt ongelooflijk trots op je geweest, wat je met je muziek hebt bereikt. Mijn grote broer, die op de radio te horen was. In de 6e klas van de lagere school heb ik zelfs een spreekbeurt hierover gehouden.
Maar ik geloof niet dat alle Westereentjes zo gecharmeerd waren van de muzikale klanken van de Visitor, die uit de oude cassetterecorder van Gerard kwamen. Het gaf mij ook de kans om mee te gaan naar optredens. Zo stond ik op zeer jeugdige leeftijd al in Paradiso en dat maakte grote indruk op mij. Met de band mee, backstage, hamburgers eten na de soundcheck en daarna het optreden en heel laat weer terug. En toen kwam de verhuizing naar de boerderij in Gouw. Een prachtige plek voor mij als puber om de korte vakanties door te brengen. En dat deed ik dan ook regelmatig. Het zwarte zakmesje dat ik in de toenmalige Hooiberg heb gevonden, heb ik nog steeds, al is er niet veel van het lemmet over. Wat een geweldige vakanties waren dat. Hout zagen en hakken in de schuur. En de eerste kachel in de kamer die had een houtvak onderin. Een van de poezen ging daarin liggen tot hij het te heet kreeg. Eruit kwam, 2 stappen nog lief en plofte dan vervolgens op de vloer neer. Ja, zoals ik al zei, ik ging vaak mee naar je optredens, Ernst. Van hele klein in de kroeg, bijvoorbeeld in Heerenveen, tot het voorprogramma van de Everly Brothers in de IJsselhallen in Zwolle. De Totally Devoted to You Tour. De broertjes Don en Phil kregen we niet te spreken, maar in het t-shirt dat ik bij de merchandise kocht, heb ik de moeder van mijn kinderen ontmoet. Dat ben ik dus. En eigenlijk moet ik je daar nog steeds voor bedanken. Er waren ook heftige tijden. De meningsverschillen tussen jou en Arina konden wel eens explosief hoog oplopen. Zoals die ene keer dat Arina wegliep tijdens de ruzie en de reet afliep om weg te gaan. En jij, Ernst, stormde achter haar aan. De voordeur uit en zo dwars door de stinksloot die voor het huis liep om haar terug te gaan halen. Gelukkig werden deze ruzies vaak snel weer goed gemaakt en gingen we daarna altijd extra lekker eten. Zo'n verhaal eindigt dan dus met een eenvoudige, doch voedzame maaltijd. Net als bij het einde van de verhalen van Olivier B. Bommel van Marten Toonder, waarvan je de afgelopen tijd nog heel veel hebt gelezen. Je had al heel vroeg vrienden in het buitenland die ook bij ons thuis langskwamen. Vooral het bezoek van John O'Hagan kan ik me nog goed herinneren. Ja, jullie lieten mij als jongetje van misschien een jaar of 5, 6 de meest schunnige Engelse woorden zeggen. En ik weet ze nog steeds. De O'Hagan family is erg belangrijk voor je geweest. Die vriendschap gaf mij ook weer de kans om als studentenweek bij John, die ook helaas te vroeg is overleden, naar Newtonhurst te logeren. Daarna met een collega van John naar de familie O'Hagan in Glasgow te reizen. En net als jij had gedaan, te eindigen op een boerderij om frambozen te plukken. Als ik het mij goed herinner, was er een frambozenboerderij in Ierland of Schotland, de plek waar het fundament onder je muziek werd gelegd. Al die herinneringen, Ernst, had ik zonder jou niet gehad. Ja, en toen mijn werkende leven begon, ging ik regelmatig bij je langs wanneer ik voor mijn werk in het ziekenhuis in Sneek moest zijn. Dan dronken we koffie, luisterden naar je nieuwe muziek en spraken we over de problemen die wij onze aardbol aandoen. We kwamen vaak tot de conclusie dat het mogelijk ooit wel weer goed zal komen, met of zonder de mensen die op deze aarde rondlopen. De laatste keer dat ik in het ziekenhuis in Sneek kwam, was helaas niet voor mijn werk, maar om jou te bezoeken. Na het slechte nieuws te hebben gekregen, had je al snel met je lot verzoend. Even kijken. Dat maakte het voor ons, maar ook voor jezelf, ondanks het verdriet, wel wat gemakkelijker. Je hoofd bleef gelukkig tot het laatst toe scherp en was een stuk helderder dan dat het wel eens geweest was. Daardoor hebben we nog fijne gesprekken kunnen voeren en ben je rustig ingeslapen. Het moment daarvoor heb je ook zelf gekozen. Zaterdagnacht heb ik nog een aantal uren naast je gezeten met Tikker op mijn schoot. Die avond keek je mij nog een laatste keer aan. Gruttebroer. Of je nou bij Odin in Walhalla op het banket zit, of nu van ergens anders naar ons zit te kijken, ik hoop dat je het fijn hebt. Ik en heel veel anderen zullen je verschrikkelijk missen. De feestjes in de familie zullen in ieder geval een stuk stiller zijn zonder jouw stem. Zingend, luid je mening verkondigend of bulderend lachend. Mijn herinneringen aan jou zullen blijven, net als al die mooie muziek die je hebt gemaakt. Dien lietse broerke Alex. Lieve Ernst, ja, tijdens die feestjes van de familie en ook tijdens de wok-etentjes hadden jij en ik vaak ook echt onder onsjes. Echt iets tussen jou en mij. En ik wil je bedanken dat jij
33 jaar lang mijn lieve zwager bent geweest. Rust zacht, lieve Ernst. Ik ben Fred Oosterhuis. Ik ben een jeugdvriend van Ernst. Ik heb Ernst leren kennen op een MAVO als klasgenoot in 1968. In deze schoolperiode ontdekten we dat we samen één grote liefde hadden. En dat was de natuur. Het was dan ook niet vreemd dat we samen op avontuur gingen op Ameland of op Schiermonnikoog. Op zoek naar mooie natuurgebieden. In 1972 boekten we een studentenreis naar Schotland. Onze eerste kennismaking met dit land. Het zou een studentenkamp worden, georganiseerd door een boer die plukkers nodig had voor zijn frambozenvelden. Dat kamp werd inderdaad geleid door de familie O'Hagan. In het kamp dat uit 50 studenten bestond, kwam Ernst in aanraking met enkele medestudenten die gitaar konden spelen. Nou, dat vond Ernst prachtig. Hier maakte Ernst ook voor het eerst kennis met de media. Nee, geen Omroep Friesland. Het was de BBC. Zij maakten een documentaire over ons, buitenlandse studenten in Schotland, gedurende een aantal dagen en filmden de studenten in hun doen en laten. De documentaire is in Engeland later ook uitgezonden. In het tussenjaar leerde Ernst thuis ook gitaar spelen. Geen les, maar op eigen kracht. In 1974 vertrokken we voor de tweede keer naar Schotland. Dit keer met een volledige bepakking, alle spullen in de rugzak, om ons al liftend vanuit Harwich naar Glasgow te bewegen. Zijn allereerste optreden was in een pub. Eigenlijk noodgedwongen. We hadden geen geld meer en we moesten toch wat. En als jullie denken dat zijn eerste optreden liedjes van de Dubliners waren, dan hebben jullie het mis. Het was de Zilvervloot, Piet Hein, en dat was de ongekuisde versie. Die je hier in Nederland nergens zo en het openbaar zou kunnen spelen. Maar de Schotten die vonden het prachtig. En we kregen gratis eten en drinken. Ze konden ons toch niet verstaan. Uiteindelijk zijn we in Fort William terechtgekomen, waar de Ben Nevis op programma stond. De hoogste berg in de UK. Toeristen gaan normaal gesproken via een slingerweg naar boven. Maar Ernst, daar komt hij weer, die wist een kortere weg. En dat is natuurlijk niet slingeren, maar recht omhoog. Op onze laarzen. Onder zeer slechte omstandigheden, weersomstandigheden, klauterend naar boven. Op de top veel sneeuw, dikke mist, geen uitzicht. We zagen totaal niks. Ook de terugweg was gevaarlijk. We gleden soms tientallen meters door en konden slechts richten op uitstekende rotsen om wat af te remmen. Dit was Ernst. Niet nadenken over wat ons had kunnen gebeuren. Daar zat ik namelijk mee, die hele tocht. Maar Ernst zat alleen maar met zijn doel. Hoe kom ik zo snel mogelijk naar boven? En wat is de snelste weg naar beneden? Dit zijn nog maar enkele verhalen over Ernst en zijn start in de muziekwereld. Ernst heb ik nog een paar keer ontmoet op de boerderij. En we hebben de verhalen weer met elkaar gedeeld. En bij mijn laatste bezoek, nog geen 2 weken geleden, zat hij nog hardop te lachen over zijn eerste optreden in de pub met de Zilvervloot. Ernst is nooit veranderd en altijd zichzelf gebleven. Met zijn persoonlijke prachtige eigenschappen. Waar menigeen jaloers op kan zijn. Althans, ik wel. Zijn manier van kijken naar het leven was bijzonder. En het was een genot om hem, zijn beginstad en zijn muziekwereld, zijn muziekcarrière mee te maken. Dank u. Hallo allemaal. Ik ben Idem en ik ben een steenworp hier vandaan geboren. Opgroeiend op een dorp, weet je wel wie iedereen is en een beetje een verhaal. En zo wist ik dat van Ernst ook wel. Maar
pas toen ik een jaar of 17, 18 was, ben ik toevallig een keer met hem in gesprek geraakt. En in dit gesprek vond ik iets wat voor mij vrij schaars was op die leeftijd. Een gelijkgestemde. Daarin gaf Ernst mij het gevoel dat ik kon zijn wie ik was, zonder daar excuus voor te maken. Want dat deed hij ook niet. Hij was eerlijk, verdraagzaam en bovenal moedig. Je kon erop rekenen dat wat Ernst zei uit zijn hart kwam. Je kon erop rekenen dat hij zijn kar trok en dat hij jou zou respecteren in het trekken van jouw kar. En hij was nooit bang om ideeën te verkennen die op de oppervlakte raar leken. Hij durfde de grenzen van zijn eigen wereldbeeld te verleggen en dat te delen met de mensen om hem heen. Ik weet de inhoud van al onze gesprekken niet precies meer, maar ik kan me één gesprek nog heel goed herinneren. Ooit vroeg ik hem, hoe zou de wereld eruit hebben gezien als we met slecht zicht waren geëvolueerd, maar met beter gehoor? Hoe zouden onze meubels er dan uit hebben gezien en onze architectuur? Wat had dans voor onze cultuur betekend en muziek? Zouden we ooit schrift hebben ontdekt of zouden we een orale kennistraditie hebben ontwikkeld? En we konden hier rustig uren over doorpraten, totdat de kaarsen uitbrandden en de haard afkoelde. Ernst was niet bang om oude ideeën te rust te leggen in de zoektocht naar nieuwe kennis en wijsheid. Zijn moed is voor de rest van mijn leven een inspiratiebron gebleven om altijd te streven naar het goede, het ware en het schone. Onze gesprekken zijn fundamenteel geweest voor mijn wereldvisie en daarvoor ben ik hem een leven lang dankbaar. Ernst, ik hou van je en je hebt een permanente plaats in mijn hart. We zien elkaar. Lieve Ernst, familie, vele vrienden en bekenden. Een laatste lieve groet aan jou voor jouw laatste reis. Die foto's daar, dat is de Ernst op wie ik op 30 augustus in 80 in Balk tijdens een optreden van Nighttime Visitor hals over kop verliefd werd. En dat was toen wederzijds. Na 2 jaar heen en weer reizen tussen Utrecht en IJsbrechten, waar je toen woonde, besloten we samen met Paul Nijdam woonruimte te zoeken in Friesland. En dat was de start en de aankoop van de boerderij in juli 1982. En met woonruimte voor meerdere bewoners, Tjeerd Volmer, Manfred, Skunk natuurlijk en later Jan. Een eigen oefenruimte en na sparen en aanschaf PA ook voor veel andere bands een plek om te oefenen en te spelen. En heel veel tuin voor feesten en bezoek. Tournees van jouw band, The Visitor, met de Toilets, Serenes, Weekend at Waikiki. Het hele clubcircuit door, poppodia, buurt- en clubhuis. Shifting Time met Jan ten Boom. Snakewave festivals en vanaf 1987 concerten en tours in de voormalige Sovjet-Unie. Met natuurlijk als tegenprestatie concerten voor Russische bands in Nederland en elders. Die allemaal konden overnachten op de boerderij als uitvalsbasis. Muziek is en was jouw lust en jouw leven. En je genoot enorm van alle muziek, alle gesprekken en al deze vriendschappen. De opbouw van de oefenruimte, studio achter de keuken, muziek maken, cassettes, LP's, cd's. Jan Switters als studioproducent, platenbazen, Jos Haier, Bobbe van Seijen, Marius de Boer. Op naar Austin, Texas, New York, noem maar op, Berlijn, Potsdam, Litouwen, Polen. En nog ontelbare activiteiten met veel van jouw formaties. De Hones, Big Tree, met Johan Keus op tournee. Met de Everly Brothers en jouw favoriete folkband, de Dubliners. En samen dit alles met alle bekenden en vrienden die hiervan deel uitmaakten. Daar draaide jou en mijn en ons aller leven om tot aan 2001. Maar jij was en bent een inspiratiebron voor velen gebleven. Lieve Ernst, jouw muziek, jouw geschiedenis, de boerderij en studio, de vrijplaats voor veel vrienden en bands, die reisden samen verder. Met Jan, met Deel en broer Sjerk. En allemaal tot aan september de 16e. Maar ik ben zeker dat alles hierna zeker verder naar een nieuwe toekomst zal reizen. Met pijn in het hart en groot verdriet neem ik en velen vandaag afscheid van jou. Mooi mens, geëngageerd, politiek bewust, muzikant, dichter, filosoof, grapjes maken vooral. En wat al niet meer. Maar vooral van jou, Ernst Langhout.
Dank je wel voor je prachtige teksten, je muziek. Dank je wel voor alles. Au revoir. Dan heeft broer Gerard gevraagd of ik zijn stukje wil voorlezen. Ik zal het proberen in netjes en te articuleren. Normaal doe ik dat dus nooit, maar fijn. Hier komt dit, is van Gerard, broer van Ernst. Ernst, mijn broer Ernst, vrolijk, vrijbuiter, eigenzinnig en muzikant. Leefde zijn eigen leven in zijn eigen wereld. Iedereen was welkom, de deur stond voor iedereen open. Vroeger op de boerderij trokken wij samen wel veel met elkaar op. Vooral de weilanden in, de natuur bekijken. Later ging ieder zijn eigen weg. Zagen elkaar niet veel, soms jaren niet. Maar als we elkaar wel weer ontmoeten, was het meteen wel weer goed als vanouds. Dinsdag 11 september ben ik bij hem geweest en hebben we afscheid genomen. Toch nog een uur gebleven, ondanks dat hij al zo zwak was. Het was zwaar, moeilijk en heftig toen ik wegging. En toch ook voelde het fijn. Samen met Sjerk als 3 broers zitten, praten als vanouds. Ik ben heel dankbaar voor dat uurtje. Ernst, hopelijk heb je nu je rust gevonden en zweef je ergens. Samen met Mem boven ons. Wie weet, tot ziens. Je broer Gerard. Mooi stukje, Gerard. En dan zal ik zelf ook nog even wat zeggen. Zoals ik al eerder heb gezegd, mijn naam is Jan Switters, voor degene die het kent. Ik woon hier ook al 25 jaar op deze fantastische oase in een groene zee, noemen we het altijd. Want dat is het echt letterlijk en figuurlijk hier natuurlijk. 25 jaar lief en leed met Ernst. Nou, dat voelt goed. Alleen jammer dat het niet langer had kunnen duren. Ik had hem graag nog de tijd gegund, in ieder geval dat hij de nieuwe boerderij weer had kunnen zien. Voor de rest, ja, zou ik nog heel veel willen zeggen, maar dat lukt niet allemaal in één keer. Eén ding wil ik nog wel zeggen. Ernst is wel de grondsteen geweest van mijn muzikale carrière. Als je daarvan spreken kan. Een oude punkrocker die een beetje racht op een gitaar. Een muzikale carrière. Hij heeft me uitgelegd hoe je op een gitaar met 1 vinger akkoorden kan spelen. Normaal moet je al moeilijke akkoorden doen. Hij zei, ik heb het ooit eens een keer gezien, zei ik. Hoe doe je dat? Nou, zei hij, nou, dat doen die steelgitaristen, doen dat altijd. Dan moest het E, B, E, Gies, B, E. Huh? Nou, leg me dat maar eens uit. Hoe doen we dat? Zo, ping, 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 ping. En dan kan je gewoon de vinger eroverheen leggen. Ik zeg, maar dat is fantastisch. Als punkrocker met 1 vinger spelen, hey. Nou, dat was fantastisch. Nou, en dat is eerst, dat heb ik met hem, dat fantastisch was dat. En voor de rest heb ik nog heel veel verhalen, maar we hebben al zoveel gehoord. Het was gewoon een fantastische kerel. Kost altijd binnenwippen. Zijn deur stond altijd open, hè. Dag en nacht. Wat we dan wel niet 's nachts nog een keer binnen liep daar. Ach ja, als het moeilijk is, kost naar hem toe. Maar hij kwam ook wel eens bij mij hoor. Dan was hij door zijn bier heen en kwam ik gewoon 's nachts terwijl ik lag te slapen. Hé Jan, een biertje hoor. Oké, ja jong, toen jong. Maar dat was hier zo gemoedelijk, wist je wel, fantastisch. Nou maak ik even een bruggetje. Bruggetje naar de volgende act. Dat is Romke Kleefstra en Jan Kleefstra. Romke Kleefstra is de eerste met zijn band die we hier hebben opgenomen in een zeer provisorische studio. Ernst en ik samen hebben we dat, Romke belde Ernst, ik wil graag ook wat opnemen. Zoiets van, hoe als jullie deden dat met Visiter. Dat was fantastisch. Wil graag, hoe ken dat? Ah, tuurlijk wel. We hebben wel wat spul en ik hoorde dat toevallig. Nou, dan neem ik wel wat microfoons met en een mengtafeltje. Klaar, hup, we hebben opgenomen. Romke vond het fantastisch. En dat was de start van de studio die we later maakten met z'n tweeën. Dus nou, ik hou nog maar even op. Ik zal uit de gebroeders Kleefstra graag willen vragen. Doe je ding. Romke, ja. En onze Friese dichter, Jan Kleefstra, zal even een mooi gedicht doen in het Fries. Ja? En daarna komt Henk even om het verder te begeleiden. Dank u wel.
Efter dig sjönk de himmel, onder dig de zee. Van vier draagstoostjinnen binnen het stek dat zwart beroene ekers skiert van het paard naar de zinnen. De ondergang is van beide kanten meer dadien als er zongen wordt. Een liedse toon tussen de stenen kroept. Weemoed dit haar ooggroen hiepen het voor jip tjustere verzen. In die hoorn een nije steen, poppendij, een jurk, onder dij, de zee. Skiere vlerk tilt het lief net uit een reuns in de zee. Wist nog die sleet en de bjerk in haar spoort en de skiemen als van jacht zij zwier. Wist nog die nacht lang bereisd in de eren van de sobere wien. Wist nog het sliek garjen lood en de naaien in die rij. Lierest van mij af. Luksten zieke naaiklang terug het koortse kerst. Kerven als van een bennenhoorn zaad je.
Kerken is van een binnenhoorn. Sadik. Kerken is van een binnenhoorn. Sadik. Van een binnenhoorn. Sadik. Van een binnenhoorn. Sadik.
zon. Ja, hoeveel hier kunnen mensen bestaan als feestenen, waar brengt hem aan? Ook in de rook van een roos ondergaan en het roken de lucht van de brand. Het antwoord, mijn vriend, dat roze tenen ween. Het antwoord bleef roze tenen ween. Het antwoord, mijn vriend, dat roze tenen ween.